Oude voorwerpen ziekje en Sjen hokker soort groen het is. Een weekenlang onderzoeken archeologen verskaten plakken op het Ameland en dit om de baaien beter beschermen te kunnen. We doen archeologisch onderzoek in de dorpen Halm en Buren. En dat doen we omdat we een archeologische kaart van het eiland willen maken. En dat is een kaart waarop we aangeven waar archeologische resten verwacht worden, zeg maar. En door dat goed op kaart te zetten kunnen we die goed beschermen. En kunnen we ook bij toekomstige nieuwbouwprojecten en plannen daar rekening mee houden, zeg maar. Jouke Taken is een van de archeologen die aan het werk is op het eiland. We gaan eigenlijk op één punt zetten we de boor in de grond. Dan boren we best wel diep. En dan kijken we naar de verschillende lagen, die noteren we. En dan gaan we 50 meter verderop weer een boring zetten op dezelfde manier. En al die gegevens die worden aan het eind op een kaart gezet. En dan kunnen we wat zeggen over de verschillende bodems op de verschillende plekken. Ook de bewoners van het eiland mochten even zien bij het werk van de archeologen. Vroeger waren hier 4 eilandjes en later 3. En nu is het 1 eiland. En hoe dat allemaal tot stand gekomen is, dat is natuurlijk heel interessant. En dat vind ik heel mooi om dat te weten. Aan het eind van de week hopen we veel meer te weten over de verschillende bodems in en rondom de dorpen. Om eigenlijk de kaart veel gedetailleerder te kunnen maken waar we wel en niet archeologie kunnen verwachten hier.